Spidey beleren. En dat even moet wennen. Zullen we dat proberen? Zullen we wennen? Ja, dan best proberen. Oké. Om gewoon ook met de 4 tijd te doen. En net zo 4 delen. Ja? Maar daar niet zo heen. Goed. Hoi Glendy. Nou, dit gaat al heel erg goed. Hey. Goed zo. Glendy. Nou, goed zo. Dan gaan we er weer aan. Hey, goed zo. En hij dan heel leertjes bij je, want hij is heel braaf hier. Goed zo, nog heen. Hey, precies, gewoon een beetje op Spidey. En dan luister maar op de hand. Goed zo. Dan gaan we verder. Heel goed. En zijn knuppel wij nog niet hollen, maar dat is net erg. Want dan hebben ze gewoon een cap op. Hey, dit is echt wel super goed. Nou, dan komt ze weer aan. Ja, dan goed zo, braaf hè. Nou, ik denk dat het wel kan. Wil je het door? Ik ga die been, oké? Hey, het is gewoon een Spidey. Goed zo, hey, braaf. Goed zo. Hey, Spidey. Hoe cool is dit? Heel goed. Dacht ik ik. Wat nou met die leren? Dat ik bewegen met ze nog op leren. Dit is cool. Goed zo. Nou, je bent er wel oud. Was die benen beginnen? Nou, dat is goed zo. En braaf. Super. Braaf, hè? Nou, zo moet je dat wel leren. En was ik ook vergeten dat het maar een stukje maar is? Ja, ik denk dat het oké is. Beter hadden je? Deze voel misschien nog eens naar voren? Zit niet. Ja. Goed terug zitten. Ja? Ja. Super hè? Hey. Goed zo. Met trots op daar heen. Goed. Weer beter hadden. Oh, dat wordt die dan. Dus wat zit hier, hè? Nee, dat is allemaal wat in handen. Waarom zou die... Dat is een steek. Hey. Mooi, hè? Dat was het hier, oké? Nou, hey, dat is Spidey. Geleerd, geleerd. Die is wel heel makkelijk zo. Ja. Ja, dan moeten we de volgende keer uitproberen. Wat is? Ja, dat is wel geleerd. Nou, zullen we maar stoppen? Ik denk dat dit wel heel knap is. Van hem en van mij. Ja, toch? Nou, zullen we hier houden? Denk je een beetje naar voren gingen?
Zo, en dan was er echt super gaaf. Zo. Hé, daar. Goed zo, Spidey. Hé. Oh, heb jij wel een lekker snoepje voor chillen? Moet je dat pakken? Goed zo. Kijk van die vingers bij deze. Kom maar. Deze die biedt ook in de vingers. Nee. Voorzichtig. Ik moet hierheen. Misschien wordt Juke ik wel in. Eerst iets, met de eerste wat verder doen. Zoeken, zit. Zoeken, zit. Zoeken, zit. Juke ik is zit. Kom zoeken. Val maar leest hem nou dood. Zit. Zit. Blijf. Leeg. Kiki. Kiki. Mami. Maar deze. Kiki. Kom. Kiki kent helemaal niks. Die kan alleen maar bibberen. Wat herst wat in die boezen? Oh, misschien zit het in mijn oren. Kijk, ik zit